De First Lego League beleefde bij SPOV de primeur op basisschool De Meulenbeek in Oostrum. Met 6 presentaties in de aula werd het project dat draait om kennismaken met wetenschap en techniek afgerond. Kinderen werken vanuit een maatschappelijk thema. In dit geval was dat Submerged, de onderwaterwereld. Gaan ze eigenlijk het probleem zelf in kaart brengen. En gaan ze ook in kaart brengen wat dan de oplossing van hun probleem is. Dat is eigenlijk in het kort de Lego League voor deze leeftijd. Het is best een flink project, het zijn 12 sessies. Ja, hoe ziet zo'n project er precies uit? Het zijn inderdaad 12 sessies. Elke sessie duurt ongeveer een uur en een kwartier in de klas. Dus ja, het vergt wel onderwijstijd. Dus het is goed kijken waar kan ik wat vandaan halen. Maar ja, dit omvat zoveel disciplines in het onderwijs dat het zeker goed kan komen. Daar gaan ze eerst ideeën opdoen. Hoe gaan we hiermee aan de slag? Dan gaan ze informatie ophalen. Ze gaan een beetje bouwen, want ja, Lego is toch het bouwen. Maar vooral het samenwerken staat centraal. Hoe gaan we samen het probleem duiden en uitzoeken, onderzoeken. En uiteindelijk aan het einde van de sessie gaan we reflecteren. We hebben een orka gemaakt, zo'n beetje. Maar het heeft wel stekels en dat lijkt op een soort van menselijk lichaam. Ja, en wat doet die orka? Die heeft een rat bij zijn achterwerk en als hij plastic vergeet, dan wordt dat klein gemaakt. Met een lamp kan hij zien waar het koraal ligt. Als de lamp dan brandt, dan ligt er koraal en dan eet hij dat op met zijn geheugen, want dan gaat hij dat boven zijn hoofd houden en dan doet hij dat in zijn gat. Ja, en het is volgens mij om de oceaan schoon te houden, hè? Want dat is een beetje de bedoeling, toch? Want we proberen plastic soep te voorkomen, dus dan hebben we de orka die dan het plastic opeet. En dan weer uitpoept als betere dingen, dus koraal. Ja, waarom is het belangrijk om die plastic soep te voorkomen? Dat het koraal blijft leven en de vissen ook. Kun je iets vertellen over de samenwerking, wat jullie geleerd hebben vooral? Ja, we hebben samen gewerkt en ideeën bedacht. Iedereen heeft wel een idee bedacht. Ja. En wat heb jij het meeste geleerd? Bouwen. Heel veel bouwen zoals dit. En deze heb ik in elkaar gezet. Dat is best wel makkelijk. En een paar kleine dingetjes zoals dit. Ja, ik ben heel trots op de kinderen. Ze staan er toch maar. Ze vonden het wel allemaal heel spannend. Maar ik ben zeker trots wat ze hebben bereikt en hoe ze dit hier hebben weergegeven aan de ouders en de juryleden.